Een heus lijsttrekkersdebat bij de open dag van de rioolwaterzuivering. Niet voor de provinciale statenverkiezingen, maar die andere, de waterschapsverkiezingen. Ook daar mogen we woensdag voor naar de stembus. Je zou het bijna vergeten. En dat is niet zo gek, want wat zo'n waterschap precies doet, dat is voor veel mensen niet helemaal helder. Nee, dat weet ik niet. Nee, dat weet ik eigenlijk niet. Het was me niet helemaal duidelijk, maar ik ben net langs alle standjes gegaan en nu heb ik een iets beter idee. Ja, ik werk bij het waterschap, dus het zou slecht zijn als ik niet weet wat ze doen. Maar het waterschap zorgt voor droge voeten, dus waterbeheersing, schoon water en waterkwaliteit. Dat klopt precies. Waterbeheersing en waterkwaliteit. En het waterschap regelt nog veel meer. Dat er voldoende water is om landerijen te besproeien, maar ook om het waterpeil op niveau te houden, zoals bijvoorbeeld in de Peel. Dat moet een beetje lager zijn voor het, om het droog te houden. Door het water hoger of lager te laten worden, kunnen we daar een invloed op uitoefenen. Leuk natuurlijk, de waterstanden in de Peel. Maar of dat nou van zo groot belang is voor iemand die midden in de stad woont, toch wel, vinden deze lijsttrekkers. Voor een Eindhovenaar is het vooral belangrijk omdat Eindhoven natuurlijk eigenlijk een beetje op een beroerde plek ligt. Wat water betreft, jullie hebben natuurlijk nog eens een keer wat wateroverlast in de stad. Dat moeten we zoveel mogelijk zien te voorkomen. Dat water komt voor een deel uit de stad zelf, van alle regen die daar op de verharde oppervlakken valt. Maar het komt ook voor een deel uit het achterland, zeg maar het gebied ten zuiden van Eindhoven. Toch best belangrijk dus. Je hebt nog ruim een dag om je erin te verdiepen. Ik denk dat ik toch een testje gewoon op internet ga doen. En zodoende.